grond, ter zee en in de lucht wordt hij vandaag naar de Marsstad gebracht. Einde. Rotterdam. Ja, dit is toch helemaal Miami Vice. We worden nu met een speedboot nog naar de Bavaria City Race gebracht. We zitten hier aan de Maas. Fantastische helikopterpiloot, was veel wind, maar ook overleefd. En op naar de volgende show. En straks dan de demo van Robert Doornbos in zijn Minardi. Rotterdamse asfalt. Heel graag, tot zo. Oh, damn, they canceled my visa. Oh, yay, your MasterCard. It's PlayStation. And a clue found at the next crime scene would convince them. Okay.